Nou haast zo'n man konden de basketballers van Aris Ljouwertjuster voor het eerst weer onder de bak. Maar wel in een leeg diekje. En dat is net hoe ze bij Aris de start van het seizoen voor haar zegen. We zijn helemaal voorbereid op thuiswedstrijden met mijn publiek, met ongeveer 1200 mensen. Dat is een stuk minder dan normaal. We hebben ontschoffingen, we looproutes, protocol, etc. Alles lijkt leer. Maar toch, nou is het zonder publiek. En het zal even wennen. Wij zijn aan de andere kant echt positief dat we gewoon geen beginnen als competitie. Want als je het vooruit komt, je weet er nooit wanneer we dan wel wedstrijd kunnen. Dus je maakt het los. De jongens hadden er zin in, de coach had er zin in. Wie had er zin in? Nou, laat maar beginnen. Tjinstander wie sneuntejoen de Hague Royals. Ze maken haar een debuut in de Dutch Basketball League. Van een dreamdebuut wil ik wel eens geen sprake, want de Ljouters winnen uiteindelijke winners, maar 81-63. Tot tevredenheid van speler Sjoerd Koopmans. Dat is heel erg lekker. Dat is altijd fijn om goed te beginnen. We wisten ook dat dit één was die we konden winnen, of eigenlijk moesten winnen. En dat hebben we gedaan, dus dat is een heel goed gevoel. Aris had de selectie in de simmer goed bijna houden kunnen, maar coach Ferit Nashiri kan ook beschikken over onder meer nieuwe boetelommers. De Fransman Thomas Smallwood, de Canadees Jean-Victor Mukama en de Amerikaan Chad Frazier. Onze kracht blijft dat al die jongens die teruggekomen zijn, weer een jaartje extra ervaring. En in de breedte zit eigenlijk onze kracht. En de buitenlanders die hierbij zijn gekomen, zijn hier allemaal voor een reden. En ze passen goed in wat we willen, qua spel en ook qua persoonlijkheid. Alleen is het nu nog wat meer ritme opdoen om het echt goed te laten matchen. Lange tijd om het matchen te litten is er net, want de ambities binnen heeg dit seizoen. Wel, als we goed gezond kunnen blijven, dan denk ik dat we een heel leuk team hebben. En we willen gewoon voor die eerste 6 plaatsen gaan. Zodat we de derde ronde zeg maar, tegen de topteams kunnen spelen. Voor we de play-offs induiken. En goed, dat willen we en dat hopen we ook te kunnen laten zien dit seizoen. Voor Aris staat dit seizoen ook nog de bekerfinale in Donar Grains op het programma. Wanneer het die is en of dat mooi publiek wezen zal, dat is nog net bekend.